Ek in Ljouwert mei de winkels tenai alle snijden iepen. De Rie stemde juist erin met de vrije iepenstelling. Neffens haar zorgt het voor meer klanten. Ondernemers hadden mengde gevoelens over het besluit. Ze zijn benauwd dat net alle winkels iepen binnen en dat is net klantvriendelijk. Het ondernemersvertrouwen in Noord-Nederland is leger dan in de rest van het land. Dat toch blikken uit de conjunctuursenquête over het eerste pad van dit jaar. Benamen op het meet van de personeelsomvang bij bedrijven binden noordelijke ondernemers pessimistisch. Qua omzet verwacht je Friese ondernemers wel een positief effect. Staatssecretaris Jetta Kleinsma wie van de maand op bezieten op het Ljouwerter basisschool. Het gaat over Ben en Jermoed en de betierde signalering. Gemeenten hebben in 2003 een extra yield gekregen voor het bestrijden van Jermoed. Dus ik begon met het zogenaamde Bennenpakket. Dat had de gemeente Ljouwert ook toepast. Het project Pleats van de Takkomst zet die officieel uiteen. Goed 40 studenten van de Van Hal Larenstein en het Noordwind College zullen onderzoeken hoe de pleatsen de komende jaren op een dwarsame wijze rendabel wijzen kunnen. De resultaten worden omzet in een computerspul. Joen en vannacht mist of dichte mist en op de meeste plakken lichte frost. Morgen droeg met bewolking, maar ik zinneskin waar en temperaturen om de 6 of zo'n graden hinnen. Nacht zakken de temperatuur naar 0 graden.